Wim Stroetinga zet zijn hand van de Jochen Waardenklassieker in Burgum. Dit jaar had hij zijn zin zetten op deze wedstrijd. In koers had Wim hield hij voor in zitten, maar na 174 kilometer komt hij als tweede door de meet. Stroetinga moest Jasper Bovenhuis in de laatste kilometer inleiden. Hij wiet zijn verlies om verkeerde waarders van de ploegleiding en dus baalde de oude bekeerster. Ik zei al, we moeten niet op kop rijden en die mannen gingen al veel te vroeg op kop rijden en dat werd vanuit de auto verteld. En ik zei al, ja, jongens, het heeft eigenlijk niet zo heel veel nut om nu al te gaan rijden. En, daardoor kom je in de finale alleen en kom je net een beetje tekort. Ja, wat ik hier dacht, en 99% van de mensen die hier stieren, die zei van ja, nou speel bij me geweest, nou is het de prooi voor Wim Stroetinga. Ja, dat klopt ook, maar dat ze weg zouden rijden op het achterste stuk op de klinkertjes, dat wist ik wel. En, ik zat bij hem in de buurt, maar ik denk ja, het is of eraan hangen en hij stopt en de volgende is aan de beurt. Ik denk of gokken en zien dat er misschien iemand anders het gaatje dichtrijdt, maar dat gebeurde niet. Dus soms is het ook wel eens een nadeel om het snelste te zijn.